Het is verschrikkelijk. Harkema kan wel googlen wat dat betreft. Een suterig braaklizzend terrein op een Harkema, onder Nijkamp Nije Worden. Bij de oude gymzaal en tennisbaan. Tiege geschikt voor nieuwe wenningen. Dat ik naar Karspel een grut verlet van is, al jaren. Maar nijbouw komt ook in dit dorp net van de groen. De plaatselijke politici zitten sakrekt voor de verkiezings met de handen in het hier. Nou, ik ga nu 12 uur in de riet zitten. We hebben 12 uur vochten om hier eindelijk verkleerd te krijgen. En het lukt haast net. Wenningbouw, krapte onwenningen. De prijzen gaan als een speer omheeg. In Karspelen wordt de grootste stijging van alle Friese gemeenten. Het Warpsbelang hoopt dat de gang naar de stembus op 16 maart wat voor een streamversnelling zorgt. De verkiezing is hier voor de door. Misschien dat we daar wat mee kennen, dat altijd inderdaad bij de overheid leidt dat de partijen zich daar nog hut voor meisje willen en dat het dan blijkt dat ze hun net alleen in de verkiezingscampagne zeggen dat ze er iets mee doen, maar dat het ook daadwerkelijk gebeuren is. Ik kan nooit zien hoe slecht het er hierheen leidt. Er is hier nog nooit wat gebeurd. Het is gewoon schandalig om te zeggen. Ik kan wel een stuk of 10 opnemen die boeten Harkema wijnen binnen omdat je wenning niet is. Omdat je geen wenningen binnen voor de jeugd. De ouderen die worden eigenlijk verplicht om naar de grote kerndwarren te gaan, want er is geen plek hier. Vooral wenningbouwvereniging Karspelen krijgt de Zwarte Pieta's code. Waar contact mee ze zocht, maar nog geen reactie kregen. Maar hare kieten binnen toch zelfs ook wel van het terugpakken, zo'n je denken. Wie zegt je zelf altijd, wie doet het zelf wel? Alleen dat ken je dit soort situaties natuurlijk niet. Je hebt een overheid nodig die op zijn minst de taststemming verleent om te bouwen. En in dit geval, de groen is net van u zelf. Verkiezingspraat is mooi, maar wat haal je erom als er neer van op de hispel komt? Of is het oeren hier echt een orensituatie? Beide heren zullen daar oorzien aan. Hoopvol, want achter u staat er inmiddels een boer dat ze bezig zijn met de bouw van de Sontje Wenningen die hier commercieel is. Ik ga ervan uit dat we alweer werken hier staan, dat er in ieder geval huizen staan. Als het de indruk is van de Wenningstichting, dan zijn ze van plan om hier in juni los te gaan met de bouw. Maar dan wordt er in fasen gebouwd. Dus ik denk dat er een Ankermeer nog maar weinig staat. En dat is heel schandalig. Dat zou schandalig zijn.